Oh, wat leuk, dus juist. Kom ik uit de parkeergarage nooit stappen. Hier voor, voor een van de mooiste gebouwen van Ljouwert misschien wel, hè? De Oude Houw. Hoe heet het hier? Zwalk, een Fries boekenfeest. Waar ben je, meneer? Ik ben Haaien Bielstra. Je bent Haaien Bielstra? Haaien Bielstra, zeg maar. Ik meet hier de officiële fotoreportage van dit prachtige barn. Rijtsma en... Ja, Ibema. Ibema, ja joh. Ja. Sterk op hem. Nou, ik weet van je ophouden. Het is Liewe Bielstra. Liewe, hoe heet het nou? Aboeie. Hoi. Kom maar even, zullen we even bij het boekenfeest. Ik lees vrijwel geen Friese boeken. Hoi. Goeie. Waar haast van? En hoe goed kan je Fries lezen? Dan zoek de Achtje lezen van Achtje van der Meer. Deze heeft echt super recensies. Het fijne is dat je die taal beter ken leest. Wat ik dus bijvoorbeeld heel leuk vind, is dit boekje Kroepelhintjes. Ik wist helemaal net dat het een lieve heersbeestje was. Ja, dat vind ik een prachtig woord. Dit is hem, jongens. Radio. Ja, waar wordt de winnaar van de Obe Postma-prijs, hè? Dat is vanzelfs de grote vraag van de jongen. Ja, die zal ik even wat vragen, hè? Ja, nou nee, nog net al hier. Maar ik wilde er nog zelf in. Want ik maar de foto's meetje straks van het wichtigste moment. Hè? De uitreiking van het cadeauboek en de uitreiking van het actieboek van Bern. We moeten eigenlijk wel beginnen. Ik heb echt oerwicht op een groep, want ik ging erheen en dan ben ik van de 200 ben ik toch sowieso fjouwer die mooi komen. Oh. Dus ik wil het super goed. Maar ze begint nog erin, nee, dat komt omdat de stooier heen erin. Dus eigenlijk heeft dat oerwicht van natuur al. Hij doet er niks van het dwaal, joh. Zwalk, het boekenfeest is altijd de start van het Fries literaire culturele seizoen. Dreemde van een vrouw die op allerheegste berg stier. En hoe ik boven weer, alles op jongen hier, doen ze samen bij mij waai. Alsjeblieft. Ja, dank u wel. En een hand erbij. Het eerste exemplaar. Zo'n boek is echt aan het skrunnen. Zo'n brievenboek ik net. Dus dat is echt uniek. Joachim Keunel komen, al een aantal jaren. Waarom kies je dan dags om te scrollen? Nou, zij is begonnen. Dus zij heeft het initiatief genomen. Mea culpa. 1, 2, 3. Dankjewel, Ike. Wapperjen, dat zou ik ook graag kennen willen. Maar ik ben een renvogeltje, ik heb mooie skonken, ik kan het iets verlenen. Beetje eten? Van die cells om dit terug te zetten? Ja, wie zou je zelf verdoen, maar dat is een mooie opsteker zelfs. Ja, absoluut. Ik sla even op ziek naar Geert. Die had dus correct welke prijs had er eigenlijk gewonnen? Nou ja, ik had ook een pasbeprijs gewonnen voor de oorzetting Erik of het Lietse secteboek. Verrassend, denk ik, voor diezelf of net? Ja, ik hier zeker net op rekenen. Nee. Maar hoe komt het dan bij een boek hoor? Dus het niet Fries? Nou ja, ik ga Fries studeren en doe ik dus aan het studeren weer doe ik ook graag wat een soort van vingeroefening doen. Dus ik wil ook graag wat oorzetten. En het boek van Godfried Bomans vond ik altijd een mooi boek voor. Moest ik wel lezen, verplicht op een leeslist. Maar ik vond het een heel aardig boek, dus ik dacht, het is wel te behapen, het is net zo tjoek. Dus beziek ik dat oor te zetten. Nou ja, dat is wel aardig slagen dus. Iedereen zit eerst naar beneden, dat is hem, maar 53 woont daar. De consumptiemen maar verzeld al op. Zie je eens. Dus lekker. Sorry. Gadverdamme.
Dat is van de Fuet. Leuke jongen hast. Vond je nou een leuk filmpje? Dan een... Toen kwam ik. En dat was meer van de Frieske vlogger. Abonneer je dan en mis geen enkele aflevering. Nooit weer. Ik weet niet hoe het staat. Best